Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Vanochtend vroeg is bij zijn woning de auto van de directeur van Enya in de brand gestoken. Lijkt te gaan om mensen die eerder claims hebben ingediend bij Enya, maar nog niet hun geld hebben gekregen. 2 maanden geleden werd een bedrijfswagen van Enya vlak voor het kantoor in brand gestoken. De politie onderzoekt de zaak. De politie heeft vanochtend een man aangehouden op verdenking van een poging tot inbraak bij een geldautomaat. De politie kreeg rond 3:30 een melding dat de mensen bezig waren met een ATM op de Cordieweg. Op het moment dat de politie aankwam waren inderdaad enkele mannen bezig met het treffen van voorbereidingen voor het opblazen van de ATM. Bij aankomst van de politie renden ze weg en gingen ook via een auto er vandoor. Uiteindelijk heeft de politie 1 van de mannen aangehouden. Daarbij zijn verschillende schoten gelost en is de man 2 keer geraakt in zijn lichaam. Gisteren vond er een kort geding plaats van Parman International tegen de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Parman International is eigenaar van verzekeringsmaatschappij Enya. Parman International is het niet eens met de noodregeling die de Centrale Bank heeft ingesteld. Volgens de advocaten zijn er na het uitroepen van de noodregeling voor de Enya-groep forse verliezen geleden op beleggingen doordat rekeningen bij de bank Merrill Lynch zijn bevroren. Daarom heeft men een kort geding geëist om te proberen uit de noodregeling te komen. Het multidisciplinaire team heeft gisteren de verschillende tanks van het bedrijf Intercaribbean afgesloten. Dat betekent dat ze de diesel die daarin zit niet meer kunnen gebruiken. De diesel werd vorige maand geïmporteerd, maar de beoogde koper heeft het niet afgenomen. Omdat er geen vergunning is, kan er eigenlijk niks met de diesel worden gedaan. Het bedrijf heeft gisteren een verzoek tot een vergunning ingediend. Minister Alcala Wallé van Onderwijs heeft gezegd dat er op Curaçao grote behoefte is aan de instelling van een onderwijsraad. Dat is een raad waarin besturen van scholen bezitting hebben, samen met vertegenwoordigers van de ouders en van vakbonden. Op die manier moet er beter gekeken worden naar wat er op scholen verbeterd kan worden en hoe dat kan worden gedaan. De minister is bezig met het opstellen van een proces om tot de onderwijsraden te komen. Er is onrust binnen de KTK. Het sleepbotenbedrijf kende in 2018 een aanzienlijk langzamer jaar dan in de voorgaande jaren. De werknemers zijn nu onrustig omdat ze niet zoals gebruikelijk aan het begin van het nieuwe jaar informatie hebben gekregen. Ook zijn er 16 mensen die vrijwillig ontslag hebben genomen. De vakbond is bezig met de zaak en wil in eerste instantie informatie geven aan de werknemers. Staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties zal op korte termijn Danny Royer benoemen om als programmamanager de regie te voeren over het realiseren van het bestuursakkoord Bonaire. Royer werkt nu nog bij het ziekenhuis Maria Dal. Hij wordt benoemd in gezamenlijkheid door het eilandbestuur en het ministerie. Begin december sloot de sollicitatietermijn. Eind december is met een aantal kandidaten gesproken. De feitelijke aanstelling van Royer wacht op de afronding van enkele formaliteiten. Daarna gaat hij aan de slag. Hij is zich wel al aan het voorbereiden op zijn nieuwe functie. Nicolás Maduro is gisteren in het Hoge Rechtshof van Caracas opnieuw beëdigd als president van Venezuela. De Socialistische Staatsbank kreeg vorig jaar bij verkiezingen een tweede termijn van 6 jaar. Maar niet alle landen erkennen die verkiezingen. Volgens een groot deel van de internationale gemeenschap is Maduro onrechtmatig aan de macht gekomen. Amerika en de EU hebben een reeks sancties getroffen tegen de regeringskopstukken van het land. Het land heeft het financieel zwaar en er zijn naar schatting 3 miljoen Venezolanen gevlucht. Dit was het Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Ta yen di pregunta y yen di reto. Nos turque crece. Nos turque un millón mañana. Vida ta meta yen de oportunidad. Nossa actitud y nos acciones di awe that determinamos vida di mañana. Bang duna turdia e milhão com cada de nós tem de nós mes. Bang optimista, bang comprometer, bang determinar. Passou, dedicação, coragem e perseverança te dá esperança e te traga caminho para êxito.
1 milhão mayang ta kumisa awe. 1 milhão mayang ta kumisaku abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Corzao y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón pa comunidad.